Lief klein konijntje had een vliegje op zijn neus. Lief klein konijntje had een vliegje op zijn neus. Lief klein konijntje had een vliegje op zijn neus. En dat zoemde heen en weer. Oh, lief klein konijntje. Oh, lief klein konijntje. Oh, lief klein konijntje, had een vliegje op zijn neus. Oh! Ja! Ja, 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 ja. Het onmogelijke is dan toch mogelijk geworden. We hebben een rechtszaak gewonnen. Ja! Ja, ik ben het zojuist bij gebit verloren. Het is niet te geloven, dames en heren, lieve vrienden, rollenpaardkijkers. Maar naar rechtszaak, nou pak een beetje het al de greet. 7, 8, 9, 10. Wie niet weg is, is gezien. Hebben we er toch eentje gewonnen. Dennis. Ja, dankzij niemand minder dan onze juridische man in de strijd. Johan Pieter! Ah! Johan, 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 Johan. Ja, ja, Johan Pieters. Het aller, aller, allerbeste wat je krijgt op juridisch gebied in het land. Ja, ja. Johan Pieters heeft half om half Joegoslavisch Servisch gehakt gemaakt. Van die vuile, vieze, gekke ex. Van Soef de Haas. Van, hoe heet dat mensje, Dragovic. Johan Pieters is de slager van de Balkan. Johan Pieters is het enorme kanon uit het noorden van het land. Wat schiet op rare wijven en rare praatjes. Johan Pieters is alles wat je nodig hebt in de juridische strijd. Johan Pieters is de atoombom die je zou willen hebben. Ja, dat was een soort van Joegoslavië-tribunaal. En jij won hem, hè? De Servië is verslagen. Johan. Zeg het eens. Het onmogelijk is gebeurd, heren. Ja, dit is jouw moment op Nederland toe te schrijven. Ja, nee, jongens, wat moet ik zeggen? Het is een fantastische uitspraak natuurlijk. Op alle fronten hebben we gewonnen. Niet op één front, twee, op alle fronten. Ja, maar, toen we hadden gewonnen, hadden we even overlegd van, is het leuk om naar Johan uit te nodigen? Ja, en toen zei Johan, maar dan maken we er niet een soort van gekkenhuis van. Nee, geen gekkenhuis. Ik moet mijn geloofwaardigheid niet verliezen. Nee. Is dat naar wens gegaan? Het is niet gelukt, heren. Het is niet gelukt. Nou ja, goed. Laten we heel even teruggaan naar afgelopen donderdag. Want toen kwam het goede nieuws. Vanaf 9 uur 's ochtends zat Johan druk bij mij in de app. We hebben gewonnen, maar ik lag tot 12 uur in bed. Dus vanaf 12 uur was het feest. Maar die dag ervoor, wat zeg ik? Die nacht ervoor leefden wij in onzekerheid. Oh. Want toen plaatste Natasha Dragic dit. Ja, bizar, hè? Ja, toen was jij... Toen voelde jij zeker uit. Toen dacht je, het gaat toch mis, want Natasha kondigde aan vanuit Italië, waar ze modellenklusjes heeft, ik ga dit winnen. Ja. En wat dacht jij toen? Ik dacht, dat zullen we nog wel eens zien. En nou ja, toen kwam dus de uitspraak van de rechter. Heel kort eigenlijk gezegd, het allerbelangrijkste is, zij moet 7500 euro betalen. Maar de kosten van haar gaan over de 10.000 euro. Want... Zij moet ook alle proceskosten betalen. Die van mij, maar ook van haar. Want ze ging zelf ook... nou ja, zij wou zelf eigenlijk dat ik moest betalen. Maar nu heeft zij dus al ons toegestuurd. Ik ga liever dood dan dat ik jou betaal. Dat heeft ze dus gestuurd. Echt? Ja, zij gaat niet betalen. Dus wat gaat er nu gebeuren, Johan? Ja, we sturen de deurwaarder erop af, hè, zoals het hoort. Ja, ik heb vernomen, de deurwaarder is al onderweg. As you speak. Ja, hoppa, deurwaardertje erin. Nou ja, goed. In de uitspraak van de rechter wordt meegenomen dat dit programma... Want zij was natuurlijk kwaad. Zij was beledigd voor Soef de Haas, vies, magere konijn en dat soort dingen. Omdat dit een satirisch programma is, moet dat kunnen. Yes. Dat is gezegd. Alles wat hier gezegd is over haar, maar moet en mag kunnen. Kijk, weet je wat? Het is natuurlijk wat... Even serieus. Kijk, die meid heeft natuurlijk de meest verschrikkelijke dingen over Dennis verkondigd. Over 12-jarige meisjes, naaktfoto's. Dat is verschrikkelijk. Die meid is daar dus voor teruggeroepen. De rechter heeft daar een streep doorheen gezet. En zegt, jongens, dat is allemaal bullshit. Liever zegt, dat is zo'n aantasting van de goede naam. Ja, welke mag God weten van Dennis Schouten. Die meid moet nu een boete daarvoor betalen. Ja, dat is wat het is, hè, Johan, knik maar. Maar dat is één. Dus dat is mooi. Maar het andere verhaal wat ik zo prachtig vind... Ik heb de hele uitspraak natuurlijk gelezen. Ja, ik hou
houden van. Is dus inderdaad dat die rechter heeft gezegd... joh, loop niet zo te zeiken over Soef de Haars. Dat mag gewoon gezegd worden. Want in een satirisch programma mogen dingen gezegd worden... op een grappige manier. Ja, en dan kan je je niet leuk over voelen. Maar ja, dat is nou eenmaal het leven. En dat is bijvoorbeeld heel fijn... als je kijkt naar een aankomende rechtszaak... van onze oberstuurman, groepenvuurder Milko. Die man waarvan ik zou verwachten... Stel dat het 1940 was, dat hij zich had aangesloten bij de SS-Vikingen-organisatie. Ja, dat verwacht ik. Ik zeg niet dat het zo is. Die heeft ook nog gezegd dat hij natuurlijk tegen onze rechtszaak begint. Nou, Milko, dan kan je me ophouden. Recherche Enschede, ga je iets zinnigs doen? Misschien een moordenaartje pakken, je weet het niet. Want onze Johan Pieters, de absolute krachtpatser van het juridisch hof... die heeft ervoor gezorgd dat wij dus mogen zeggen wat we willen... omdat het een tyrisch programma is. Ja, dus Milko... je doet me denken aan een Oostenrijker. Die was begonnen als landschapschilder. En uiteindelijk zichzelf in een ondiepe kuil in Berlijn in de fik liet steken door zijn chauffeur. Ik zeg niet wie. Was dat Hitler? Het zou kunnen. Oh. Niet zo heel lang geleden na die uitspraak dat je denkt... Godverdikke, die meid heeft wel erg hard verloren. Post dat konijn, en een achterlijk konijn in dit geval... post een bericht. Jongens, het is niet waar, Dennis liegt. Ja. Hij moet mij betalen. Ja. En dat stond er gewoon een halve dag op. Ja. Nou, een beetje dom is niet erg. Maar een beetje gek. Nou ja, misschien ook niet. Maar die was wel heel erg gestoord. Want hoe kon hij mij nou denken dat zij het nog had gewonnen, Johan Pieters? Ik denk dat hij in onze eigen bubbel leeft. Zo simpel is het. Ja. En toen werd het nog erger gemaakt, want ook de rechter heeft gezegd... dat ik in het uitgaan in mijn gezicht was gestoken... vlak nadat een gesprek van mij met een meisje viral was gegaan. In dit gesprek werd de mededeling gezet... dat ik aan een 12-jarig meisje had gevraagd om naaktfoto's. Dat gebeurde op de dag van het steekincident... en daardoor is niet uit te sluiten dat Natasja ervoor heeft gezorgd... dat ik toen met mijn mes in mijn gezicht ben gestoken. Ja, dat was ook een pittige uitspraak, Johan Pieters. Dat was een verschrikkelijk pittige uitspraak. Ja. Ja. Oh joh, want kijk, nu staat zij voor de rest van haar leven... Alle media hebt overgenomen, ja. Overigens. Ja. Zij staat voor de rest van haar leven op het internet... als een vrouw die een man doelbewust met leugens op het internet heeft gezet als een pedofiel. Nou ja, rechter heeft aan het eind van de zitting nog het dringend advies te geven... om de zaak te schikken met jou. En, ja. Want, zo zei hij, als ik een uitspraak moet wijzen... staan er wel eens hele vervelende dingen in... die je nog tot in lengte van jaren kan achtervolgen. Maar ja, dat dreigt nu wat te gebeuren natuurlijk. Als je naar de inhoud van het fonds... Ja, maar hoe lang heeft ze dan de tijd om die boete te betalen? Daar heeft ze niet... Heeft ze nog een weekje voor of zo? Ja, zoiets. En daarvan heeft ze gezegd, ik ga liever dood. Stel nou, hè. Dat zij dus besluit van een brug te springen. Ja, dat is niet leuk. Nee. Maar de vraag die dan boven komt drijven... Naast het lijk van haar dan na een paar dagen... is natuurlijk, krijgt Dennis zijn geld wel. Ja, nalatenschap, erfenis, schuld vloeit daarin voort. Dus dan, ja. Dan gaan we naar de ouders. Dan gaan we naar die ouders. Dan gaan we naar de ouders. Naar de moeder. Ja. Naar de moeder. Ja. Wat gebeurt als zij niet betaalt? Dan wordt zij toch achtervolgd en wordt dat bedrag steeds groter? Ja, klopt. De rente loopt door. Deurwaarde komt bij haar langs. Die zegt, je moet betalen. Dat doet ze niet. Nou, dan gaan we kijken wat beslagmogelijkheden zijn. Bankrekening, autootje, Louis Vuitton tasje misschien. Ach, ja. Dat soort dingetjes. Nou, die zou je wel willen hebben, denk ik. Ja, dat Louis Vuitton. Dan loop je graag mee rond, ja. Hè? Ja, die wil samen ik wel. Samen met je oortjes. Die wil ik wel heel graag. Een strak onderbroekie. Maar ik denk dat ik jou ermee verras, Johan. Ik heb het Jan in een auto verteld. Want we hebben nog groot nieuws hierover. Ja, we hebben heel groot nieuws. Ja, en dat is een verrassing. Jouw ex-vrouw komt nu binnen. Nee. Dat is ook een steekhoer, of wat? Nou, je zegt, je mag niet over zijn werk praten. Ja, nee, ja, maar... Anders ook. Zijn echte dochter heeft nu ook net een nieuw vriendje. Is dat nog aan? Nee. Is het uit? Ja. Oh, ja. Ben ik blij voor je. Je maakt die kans, jongen. Oh, nou ja, de kans. De kind is 14. Ja, ik denk dat dit heel onverstandig is nu net dat hij die zaak heeft gewonnen... dat je 14-jarige dochter aanbiedt aan hem. En zij valt op Antillianen. Wat moet ik daarmee? Nou, je hebt een beetje dezelfde intelligentie en accent. Je bent ook onverstaanbaar. En Johan vond het ook direct goed dat hij bleef slapen, hè? Niet. Echt, Johan? Nee, dat is niet zo. Dat kan me niet herinneren. Wij zijn toen 's nachts nog op safari geweest. Zijn we die slaapkamer in geweest. Toen kwamen we terug. Het was gezellig. Echt? En toen gingen we op safari. De slaapkamer in, ja.
Ja, dat was mooi, hè? Ja, nee, dat waren jouw woorden inderdaad. Ik zei, ik wil op safari, waar is hij? Ja, precies. Vreselijk. Ja, precies. Nou, is die OJ kijken? dit was geen racistische opmerking. Nee. Het gaat meer om safari, omdat zijn dochter, alhoewel ze 14 is, ja, die heeft enorme kokosnoten. Ja, dat heeft niks met de kleur van die inboorling te maken, toch? Maar we hebben nog goed nieuws over Natasja. Ja, ik wil trouwens wel een compliment geven. Ik heb nog nooit zo'n fijne combinatie van een paars ei en de paars haas gezien. Ik heb altijd zin om een stukje van je af te breken en in mijn mond te stoppen. Voel jij je nog gelukkig bij de uitzending? Fantastisch. Ja. Jan, we hebben de scoop. Ja, en dat is dat ik ook, deze week ander goed nieuws heb gehad. Kijk, dit was natuurlijk een bodemprocedure met een geweldige uitspraak. Ik ben verlost van alle betichtingen van pedofilie. Ze moet me zelfs een beetje geld betalen. Maar ze wordt ook strafrechtelijk vervolgd. Oh, ja. Ongelooflijk. Dat wist jij nog niet, of wel? Nee, dat wist je nog niet. Nee, dat liep dus inderdaad via een ander. Ze wordt ook strafrechtelijk vervolgd voor laster en smaad. Dus dat betekent dat zij... Nou, dat zou een taakstraf worden. Wat wordt dat meestal? Ja, taakstrafje. Taakstraf. Maar het zou een gevangenisstraf kunnen worden. In theorie maar. En daar gaan we voor. Boom. In de cel ermee. Hè? Vind je niet? Ja, tuurlijk. Ja, precies. Dat bedoel ik. Nou, ik moet eerlijk zeggen dat ik de taakstraf eigenlijk vernederender vind. Als je nou toch met je, ik ben een modelverhaal in je voorhoofd van een meter of drie, papier staat te prikken. Dat iedereen denkt, hey, die klimwand ken ik. Dat is de voorhoofd van Natasja Dragic. Is dat prachtig? Ja, dat zou ook fantastisch zijn. Ik ga voor een taakstraf hier. Hoeveel uur denken we daar, jongen? 250. 40, 60 uur. Dit is wat zaken. Zo weinig? Ja, zo weinig, jongen. Jammer. Maar toch, strafrechtsvervolg en dat betekent een strafblad. Ja, consumeren kan niet in als hij fashion model. Hoppakee, boom. Wat hebben we bij dit onderwerp ook? Commands. En dan nu mensen, de commands. Come on, ça va. Kom. Vind je dat een mooi rubriekje, Johan? Fantastisch. Ja, kijk, Johan is een fan van. En wie reageerde met de meeste likes is... Buurman Milko, €7500 is een fluitje. In de jaren 40 pakte ik 10 keer zoveel met het verraden van mijn buur. Ja, vond ik mooi. Ja. En dan reageert ook de reclassering. Oh. Beste Natasja, we proberen je al enige tijd te bereiken. U dient zich te melden bij de politie waarna u opgenomen dient te worden in een gesloten psychiatrische inrichting. Graag melden, anders komen we je halen. Nou, het is niet eens zo heel erg grappig. Maar het zou me niks verbazen als dat meisje daar uiteindelijk wel gaat eindigen. Want die is echt wel serieus goed gestoord. Ja. Want als je dan ook gewoon nog, terwijl je zo'n uitspraak krijgt, zegt... Ja, jongens, ik heb gewonnen, ik krijg geld. Dan ben je echt goed gek. Ja. En dan reageert nog Soef Soef Haas Express. Godverdomme Dennis, nu moet ik mijn Louis Vuitton-tas terugsturen... omdat ik jou moet betalen. Heb zelfs mijn voorhoofd moeten verkopen aan Schiphol als extra landingsbaan. Ja, die was wel leuk. En dan gaan we naar Humberto, want bij Humberto was de gast deze week. Humberto heet hij, niet Humberto. Hij heet Humberto, niet Humberto. Humberto is Humberto. Kun jij dat eens goed uitspreken, Johan? Humberto? Ja. Niet Humberto. Ja. Humberto. Net zoals Zwarte. Zwarte Humberto. Ja, heb je een hekel aan zwarte? Ja. Nou, dat is niet zo racistisch. Je bent er net van verlost. Dit, Paul, en OJ, die gaat niet mee naar huis. Ja. Die heeft nog heel kwestie te doen. Zou OJ een leuk zijn van jouw dochter? Als ik het zo zie wel. Ja. Nou, OJ is ook een hartstikke leuke man. Hij spreekt alleen nog geen Nederlands. Oh, ja. Maar je kan hem met mondklanken kan je hem sturen. Dus dan denkt hij, ik krijg een bakje water. Ja, maar dat soort... Bakje water. En doen... Kijk, dan kruipt hij in het hoekie. Oh, hij reageert wel. Ja, dan kruipt hij in het hoekie. Ja. Dat betekent, pas op, er komen leeuwen aan. Kijk.
Ik ga in die hoekje zitten. En hoe staat dat bij Edson? Dat is hem, hè? Hoe staat het met hem? Ja, geen idee. Hij ging op safari. Ja, wij zijn toen op safari. Jongens, kunnen jullie ophouden met die racistische praatjes over zijn voormalige schoonzoon? Ik vind het niet leuk. Nee, ja, goed. Zit Edson nu vast? Nee. Nou, dan, dat is uniek. Waarom is de relatie ten einde gekomen dan? Ja, het werkte niet meer op een gegeven moment natuurlijk. Nee. Ja. Nou, hij heeft nog nooit gewerkt, neem ik aan. Krijg jij je gedoe op thuis? Nee, wel nee. Afwachten. Af en toe thuis kom je weer af. Straks naar huis, dan krijg ik allemaal telefoontjes. Nou goed, bij Humberto was het slachtoffer van Bilal Waib. Ja. Ja, een maandje geleden was Bilal daar nog om te vertellen over zijn documentaire. Want het ging weer goed met Bilal. Althans, hij wou er bovenop komen. Bilal was daar in tranen. En nu het slachtoffer van Humberto, of van Bilal. Humberto! Zit daar en die doet zijn vrouw. Hoe vaak heb jij de afgelopen 2,5 jaar tegen jezelf kunnen zeggen, ja, het gaat goed met me? Twee keer. En al die andere keren dus niet? Nee. Wat waren die twee keer? En die twee keer was ik op vakantie. Hm. En het is zo pijnlijk. Alleen als ik op vakantie was, dan had ik eventjes rust. Maar in Nederland niet. Waar wilde je rust van hebben? Van de pesters. Dit is toch helemaal typ voor jou, dochter? Ja, wat kunnen we hiervoor zeggen? Één ding weet Leonardo. Eén ding weet ik zeker, hij heet geen Leonardo. Ja, hij heet Leonardo. Nee, hij natuurlijk heet hij geen Leonardo. Wat dan? Nou, dat is een Marokkaan, die heet geen Leonardo. Ja, waarom staat er dan Leonardo? Ja, dat is een deknaam, dat is een verzonnen naam. Maar dit is toch geen crimineel? Hij nee, niet. Nee, maar ik denk niet dat hij wil dat we met z'n allen gaan googlen. Maar de kans dat een Marokkaan Leonardo heet, is net zo groot dat een Braziliaan Mohammed heet. Niet groot. Nee. Ja, ik vind hier wat van. Mag ik hier wat over zeggen? Gaat het over dat snorretje van Leonardo? Nee, ik wil dus eigenlijk niet dat we grappen gaan zitten doen over Leonardo. Heel goed. Want ik zou je vertellen, deze jongen is helemaal naar de kloten geholpen. En hoe oud is hij nu? 15 of zo? Misschien? Niet eens? Nou, we wel een snor. Ja, zijn moeder heeft ook een snor. Dat maakt toch niet zoveel uit. Die hebben allemaal snorren. Die hebben al een snor bij hun geboorte. Maar ik denk dat die jongen nog geen 16 is. Het punt is als volgt. Die goos is helemaal aan gort geholpen. Op 12-jarige leeftijd moest hij zijn pielenmuis live laten zien. Omdat Bilal Wahib hem 17.500 euro belooft. Ja, dat arme jongen, het is gewoon een kind, hè, 12. Die laat dat doen. Die is daarna helemaal natief. Het is een dood ongelukkig jochie. Door die klote Bilal Wahib. Alleen, wie heeft het niet opgenomen voor deze jongeman? Humberto! Want Humberto, die zit hier gewoon kijkcijfertjes te scoren met het leed van zijn vorige gast. Want een maand tevoren zat die vuile smeerlap van een Bilal Wahib, die deze jongen zijn leven naar de klote heeft geholpen, die zat daar te janken. En deed Humberto toen enige kritische vraag stellen aan Bilal Wahib. Nee, dus dacht hij ook van, dit is lekker scoren. Bilal Wahib is lekker bij mij te huilen. En een maand later gaat hij het slachtoffer van Bilal Wahib gaat hij nog een keer daar laten huilen. Ik zal je even vertellen, Humberto, weet je waar je bent? Je bent een goedkope zoete neur van de emotie. Je bent een smeerlap, alles voor de kijkcijfers. Nu gaat de jongen nog een keer door de stront getrokken worden, alleen maar omdat jij je cijfertje wil oppijpen, omdat je er geen reet van kan. En ik zal je nog een keer wat vertellen. Hoe smerig is het om eerst een dader aan het woord te laten met zijn krokodillentraantjes omdat hij een documentaire te verkopen heeft? En een maand later mag het slachtoffer zijn verhaaltje doen. Je bent gewoon een smeerpijp, Humberto. Toen mijn ma was in shock, is het een pedofiel? Ik zeg, nee, ma. Mijn ma was echt in shock, ze kon niet meer praten. Letterlijk echt niet meer praten. Ik zag haar alleen maar huilen. Het gaat goed, man. Het gaat goed. En? Ja. Ja. Nou ja, hier was het om te doen. Hier was het Humberto om te doen. Dat een jongetje naar de klote gaat voor de zoveelste keer. En dan vindt hij prettig. Dan hoopt hij dat die kijkcijfer te scoort. Ben jij vaak op tv geweest, Johan? Nee. Nog nooit? Nee, eerste keer. Wat is de eerste keer? Op tv. Waar? Ja, hier. Je hebt hem niet uitgelegd dat het YouTube is? Oh. Ja. Johan, ja, dit is geen televisie. RTL 5, dat rechtbankprogramma met al die verslagen van die strafzaken. Ben je daar ook geweest? Ben ik ooit eens een keer in volgekomen. Okay. Als wat?
Maar ja, moest je toen voorkomen? Is onze advocaat een strafverdachte bij. Oh, wat goed. En ja, hebben ze toen ook een vraag gesteld? Of gewoon alleen voorbij lopen? Dan ben je dat de zon onderging. Hij vloog nog door, het kwam voorbij. Met Jetbol gelijk weer naar huis. Dus nee, dat is goed afgelopen. Ah, je weet ook een topper. Ja, dat was een hoogtepunt op RTL 5. Ja. Gaan we door, gaan we naar Peter Gillis. Oh. Peter Gillis, Massa is Casa, is weer begonnen. Ja. Jij kijkt ernaar? Nee. Nooit? Nee, nooit. Ik vind er niks aan. Hele vieze, smerige, dikke, oninteressante, vulgaire, ordinaire, nietszeggend stuk wandend spek. En toen de tijd met ja, dan wist je al dat met dat Nicolke het worstenbroodsnolke, dat niet echt een relatie was. Nou, dan heb je met dat lelijke stuk nageboorte van hem, hoe heet die? Markie. En die loopt er dan ook rond, dat je ook denkt, Jezus Christus, wat een genetisch afval bij elkaar. En die hebben dan een programma over huisjeskampen die ze dan verhuren. En dan ga je dat volgen en je merkt vanaf dag 1 dat alles gescript is. Dames en heren, jongens en meisjes, zullen we hier een scoop van maken? Toen komt hij na een scoop. Ja, we hebben heel veel scoops. Daar doen we deze niet, de scoop. Maar wel? Doe maar wel. Scoopje. Ja, doe maar. Scoopje! Scoopje. Ja. Scoopje. Massa is Casa, precies nog 2 weken op de buis, op de buisa. Daarna wordt het eraf gehaald. Ah, oh ja, ja, hoezo, dat zeg je natuurlijk altijd. Ja, dat zeg ik altijd. Want het punt is natuurlijk, Peter Gillis is een smerige crimineel. Dat zeg ik niet, dat zegt over het algemeen de rechter. De beste man wordt continu veroordeeld, of in ieder geval moeten de vergunningen worden hem afgepakt. Gemeenten zijn met hem altijd in de clinch. De beste man is van alles en nog wat aan het verliezen. Maar we krijgen natuurlijk nog de mishandelingszaak met Nicolke Worstenbroodsnolke, noem allemaal op. Heel veel ellende komt er nog aan. Maar wat er ook aan komt, over precies 2 weken, is het boek. Het boek ter boeken. Enfin, en in dat boek staat zoveel ranzigheid over die bal gehakt, dat John de Mol dan gedwongen wordt, omdat men dan echt massaal klaar is met Massa's Casa, om ermee te stoppen. Het verzin ik niet, dat zegt Jan Dijkgraaf. Want ik heb Dijkgraaf gesproken. Ik heb gezegd, Jan, verwacht je dat of weet je dat? En zijn antwoord was, dat weet ik. Dus dit komt rechtstreeks uit het Talpengebouw. Over 2 weken is het klaar, want dan komt het boek uit van Nicolke. En daar staat zoveel ellende in over die vuile vieze Peter Gillis, dat het afgelopen en klaar is. Nou, dan zijn we daar ook weer mooi vanaf. Ja, en dan is er nog meer nieuws over Peter Gillis. Interessant. Want wij kregen een bericht. Ja, we kregen een bericht. En dat is een enorme scoop. Ja, wij kregen een bericht en die stuurde naar mij nog een weetje. Peter Gillis heeft nog een zoon in België. Hatsa flatsa! Deze kerel is nu een rechtszaak begonnen tegen Peter voor zijn erkenning. Oh! De zoon, zijn naam is Mario Nagy. Mario Nagy? Ja, Mario Nagy, woonachtig in Lanaken. Lanaken? België. Mario Nagy is dus de onwettige zoon van Peter Gillis. Dan denk ik dat Mario Nagy ook een dikke vetklep is. En hier zien we foto van Mario Nagy. Nou. Ja, als dat dus zo van Peter Gillis niet is, dan weet ik het ook niet meer. Dat is godverdomme, dat is 1-1. Ja. Is ja, dat niet Peter Gillis die met carnaval een lelijk toupetje op heeft gezet? Nee, maar serieus. Ja, daar hoef je geen DNA, daar hoef je geen wangslijm vanaf te nemen van dit varkentje. Ja. Jezus. Dat is ja, niet te geloven. Ja. Ja. Had jij ook zo'n lelijke vader? Dat jij denkt. Nee. Ja. Oh. Zeg dat tegen mij? Nee, tegen Dennis. Had, die leeft nog, toch? Die van mij leeft nog? Ja, Johan bezoekt hem zelf, maar hij leeft nog. Oh. Ja, zo'n zoon. Ja. Ja. Maar hij heeft het zelf wel gemaakt, hè? Nee, ik heb een hele lieve vader. Lieve vader. Ja, net zoals jij. Je hebt ook een hele lieve vader. En een lieve moeder. Op aandringen van Mario heeft zijn moeder het toegegeven dat Peter zijn vader is. Mario wist daar ook niks van tot een tijdje geleden. Hij papieren vond dat Peter onderhoudsgeld heeft betaald. Nou, daar is hij op een gegeven moment mee gestopt.
Maar wat ik mij een beetje afvraag, hij staat nu in procedure. Nou, ik weet niet hoe oud die beste man is, maar die is eind 30 of zo. Wel nee man, dat zie je toch, dat is helemaal niet eind 30, die is half 40 gehad. Nee, die is gewoon heel lelijk. Nee, die is half 40, idioot. Nee, ja, nee, goed, maar wat kun je op die leeftijd nog? Veel. Want als Peter Gillis op een gegeven moment een hartklap krijgt, omdat hij zijn BMI 94 is, dan krijgt Mario Nagy daar een deel van. Wat denk jij dat dan te doen is? Dat hij graag kerst wil vieren met die bal gehakt? Ja, ja, nee, dat is erfenis. Ik, ja, dat snap ik reet ook nog wel. Ik weet niet, jongen, waar is dit om te doen, denk jij? Erfenis. Ja, ja, dat, hè? Ja. Is het geld dat die erfenis? Waarom is dat om te doen? Denk je dat iemand zit te wachten op contact met Peter Gillis? Nou, als ik erachter zou komen dat Peter Gillis... En nu niet beginnen over mijn BMI, alsjeblieft. Maar als ik... Als ik erachter zou komen dat Peter Gillis mijn vader was, dan liet ik dat ook even bevestigen. Ja? Ja. Maar niet voor de kerst? Nee, niet voor de kerst, nee. Maar voor de cash. Dan gaan wij weer naar Gio Latoy. Ah! Ja, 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 ja. Want Johan, jij volgt dat. Jij zit veel op TikTok. Jij volgt de relatieprikkelen van Gio. Vertel eens. Nou, eigenlijk niet. Behalve dan, ik zag hem laatst in de auto zitten. Ja. Op TikTok toevallig voorbij komen. Ja. Ja, mijn kinderen zitten erop, dus ja, dan moet je dat een beetje in de gaten houden. Die net dus... uit elkaar is met Edson? Ja, ook heel tragisch, heel dramatisch allemaal. Ja. Wil jij een oproepje doen voor een nieuwe Donkere Vriend? Want dat is ook goed voor ons programma. Wij vinden het fantastisch. Wij hebben een donkere kamerman genomen. Jij hebt ook een heel wit gezin. En toen zei een van mijn kinderen moet een donkere vriend. Nou, toen ging eerst Noah met de spits van Heerenveen. Maar die ging naar Lyon. Nou, dat is jammer. En toen dacht je... Toen mocht ze niet mee. Nee, precies. Toen dacht je, dan maar mijn eigen vlees en bloed. Maar dat is ook weer uit elkaar. Wil jij een oproepje doen? Johan, je bent vrij. Fantastische dochters, dus heren, voelt u vrij van 25 plus tot max 27. En dat is het dan ook wel. Maar een meisje is 14. Nee, wat toch over Noah? Nee. Oh, maar... oh, je had het over die andere. Ja, ah. Ja. Ja, nee, daar ga ik geen oproep van doen. Dat is van allebei op donker, dus ja, dat vergeet je. Nee. Zo. Heb jij ook wel eens een voorkeur gehad voor donkere ladies? Nee. Hoe, hoe komt het zo dat jouw kinderen dat wel heel erg hebben? Heb je ze, hoezo kinderen? Dus deze eentje die heeft iets gehad met een wat... Twee. Nou, donker twee. Nou, ja, nou, twee dan. Nee, okay. Is niet erg. Ik vind het... Maar twee van de zeven. Nee, maar ik vind het... Hoezo? Ja, van de drie dochters en de andere is vier. Nee, je hoeft niet zo kwaad te worden. Ik word niet kwaad. Ik reageer. Oké, okay, maar ik vraag me alleen hoe... Misschien, ja, weet ik veel, ik vind het niet erg. Het is wel hartstikke leuk juist. Ja. Een beetje diversiteit. Ja, we waren bij Gio Latoy, want Gio Latoy heeft natuurlijk sinds kort iets met... Met Lynn. Met Lynn. Met ja, Lynn. Hij was natuurlijk altijd met Yara Anna. Nou, ja, die Yara Anna. Brian Koster uit het AZ-stadion. Ja, onze scoop. Ja, was onze scoop. Ja. Jij vond Yara Anna altijd een lekker rapje, hè? Het is ook een mooi naam, ja. Zou jij je daaraan kunnen vergrijpen? Nee, te groot leeftijdsverschil. Nee. Ja. Vorige week hebben we het uitgebreid gehad over de ontmoeting van Gio en Lynn. Nu hebben ze een verder gesprek van hoe staat de verhouding er nu voor tussen Gio en Lynn. Nou, ik ben benieuwd. Ik heb vorige keer gekeken dat hij als een soort 12-jarig kind vertelt. Ja, weet je, gezellig. De jongens is 25. Ik ben benieuwd hoe dit nu gaat. Ik hoop dat het iets volwassener is. Wat wilde jij nou vragen, mevrouw? Nee. Zeg dan. Zeg dan. Laat hij echt aan. Hij staat aan. Maar dan ga je maar met belachelijk maken. Hoezo? Hoezo ik jou belachelijk maken? Gaat dit de goede kant op? Nee, dit begint zoals het vorige eindigde. Ja. Wat zit die... Waarom doet die man niet normaal? Die is 25. Zeg dan! Je wil wat zeggen? Zeg dan! Doe dat eens normaal, man! En dan weet je nog niet eens waar het over gaat. Hé, hey, daar gaat helemaal nergens over. En dat wicht. Veel te krap, had willen zijn. Voor Gio. Voor Gio de bit spring aan. Maar die meid heeft ook geen klote te vertellen. Of gaat ze nu iets zeggen? Want ik vind het echt verschrikkelijk. We gaan hier verder. Zeg hem. Nee. Dit heb je ineens niet meer. De vraag die er heel veel bij stond was... Wat is de vraag, Jan? Het is spannend. Wat is de vraag waar ze erop gaan leggen? Ja, moet ik een gok doen? Want ik weet het natuurlijk niet. Nou, doe een gok. Het gaat om of zij al een klein neukje hebben gemaakt. Dat denk ik. Hebben jullie elkaar al een beetje van binnen leren kennen? Of wat denk jij, jootje? Ja. Heb jij jouw nieuwe liefde van binnen al leren kennen? Kijk je naar mij? Ja.
uiteraard. Oh. Spierkeis. Ondanks dat christelijke kompas, want jullie zijn niet getrouwd. Nee, nee, dat weer niet. Nee. Ga jij wel eens op je knieën voor het kruis? Nee. Want onze Johan is niet alleen een fantastisch juridisch adviseur. Het kreeg kan lik als lassie. Heb ik gehoord. Ze noemen jou ook de befkoning van Leeuwarden. Ja, dat heb ik gehoord. En hoe kom jij in informatie? Ik heb toch met je vrouwtje. Oh ja, ex-vrouwtje. Ex-vrouw, ja. Was dat de ex? Ja, dat is ex. Of zit je nog de achterman de vrouwtje aan? Ja. Oh, moet ik het toch eens even spreken? Nou ja, kun je het schelen. Maar Johan... Koud netjes. Vind te ver weg. Wij zijn altijd zeer uitgesproken daarover. Jan doet het graag. Ik doe het absoluut niet. En jij? Ik ook niet. Niet? Nee. Nee. Respect. Ja. Maar jij wil wel ontvangen. Ja. Boom. Ja. Geef je mijn box. Vooral die vrouwen. Ik vind dat jullie asociale minnaars zijn. Nee, ben ik echt serieus. Het is geven nemen, heren. Ja. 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 Goed, ja. De vraag. Ben je al verliefd? Ah. Oh. Ik ga op de bank liggen. Ah, die camera in mijn neus. Jij bent hier de vlogger. Ik ben omstander. Jij bent, ja. Nou, kijk, hier wil ik al gelijk reageren. Hallo. Moet ik? Ja, ben je al verliefd? Ben je al verliefd? Punt is als volgt. Gio die doet op de camera dat. Want die man heeft, ja, die is blij dat hij een nieuwe wijf heeft. Dan heeft hij nieuwe content. Heeft een nieuwe vulling voor die kutshow van hem. En dan doet hij zo die camera. En dan zegt zij, douw niet zo die camera in mijn gezicht. Want ik ben maar een omstander. Dat is ze niet. Ja. Ja. Nee. Dat is ze niet. Beste Lin, jij gaat toch op dat pokdalige gezichtje van die gozer zitten omdat hij een vlogger is en omdat je via die kleren zielkop beroemd wil worden? Dat is de reden waarom je met hem gaat. En ook omdat hij rijk is, helemaal geen niks aan de hand. Maar je bent niet zomaar een omstander als je met een vlogger gaat samenwonen en in zijn filmpjes gaat spelen. Dan ben je geen omstander. Ja, flikker nou toch, dan ben je geen omstander. Schijn er nog even wat van, man. Nou ja, ze doet het duidelijk voor de fame. Dat is oh, hartstikke fancy. Heb jij wel eens vrouwen die naar jou toe komen voor de fame? Welke fame? Nou ja, kijk eens waar je nu zit. Ja, ja. En laat weer zijn, Johan. The only way is up. Qua fame, hè? Dit echt op camera zeggen? Ja, jij! Ik wilde eigenlijk jou die vraag wel stellen. Ik heb het heel leuk met jou. Ik ga gewoon lekker niets zeggen. Weet je wel? Nog niks. Nee. Ben jij al verliefd? Ik ga lekker nog niks zeggen. Oké, okay. Nou, high five dan. Yeah. Ja, zo. Ja! Ja! Mijn spink valt door mijn pijp. Mijn snikkel dollen toch uit mijn konijnenpak. Hij doet het godverdomme weer. Vorige week. Ik heb het hele leuk samen. Heb ik toch mijn commentaar opgeleverd? Dan denk je, die man die leert. Die heeft een leercurve van een debiel. Laten we wel wezen. Hij zegt het gewoon weer. Ben je verliefd op me? Zegt hij, ik zeg nog niks, maar we hebben het heel leuk samen. Ik kan toch gewoon best tegen de meisje zeggen, ik ben verliefd op je. Vindt zij ook leuk? Ik wil ze horen. Ik kan het gewoon zeggen. Ja. Johan, toen jij rijk was, en had jij ook een andere vrouw? Ja, en toen ging het even wat minder, hè? Toen was de vrouw weg. Ja, ja. Zo zijn ze. Zo gaan die vuile exters. Zo gaan ze. Zo is het nou eenmaal. Ja. En als die godverdomme die wijven bij de buren biefde kunnen krijgen en jij hard moet zwoegen voor een carbonaatje, zijn ze pleiten. Maar zo is het maar net. En wij zijn honden. Ons kan je in de hoek trappen. Kan je overheen zeiken en nog blijven we trouw naast je lopen. Dat was niet helemaal waar. Nee, is niet helemaal waar. In jouw geval? Ook niet helemaal. Maar jij bent nog nooit vreemd gegaan. Ik niet. Ja, zo, dat was het even, jongens. Het was wel even een leuke, zeg maar... Kijk, we hebben natuurlijk heel veel oppervlakkig een beetje in de vlog gehad. Maar nu heb ik ook een fijne soort van opluchting om te doen. Wat? Ja. Hè? Ja, dat was veel... Dus wacht even, het is heel veel oppervlakkig. En nu vond hij het even leuk dat ze de diepte in zijn gegaan. Ja. Met een stomme gehinnik als een paard. Ja, maar je bent gewoon leuk. Je bent 25, grow the fuck up, man. Grow some fucking balls.
Jezus Christus. Toen ik 25 was, had ik een eigen huis gebouwd. Met blote mannenklauwen. Dus toen ik 25 was, was ik door het Amazonewoud was ik op zoek naar schatten. Toen ik 25 was, leerde ik mijn eigen kleinkinderen al kennen. 25. Ja. Met leuk gehad. Nou, ik schaam me dood. Verschrikkelijk. Ja, Johan, geweldig dat je er bent. Ja. Maar je moet heel eventjes weg. Ja. Want op jouw plek komt een geweldige vrouw. Prachtige, mooie vrouw ook zeker. Weet je? In een geweldig rubriekje. In een hartstikke mooi rubriekje. En als jij zegt van, je moet ophouden met het rubriekje. Wij moeten ook eten, onze kinderen ook. Ja, nou, Dennis heeft godzijdank geen kind, maar wel een hondje. Maar toen ik voor pedofilie werd beticht, liepen alle donateurs weg. Dus dat is nu weg. Dus als jullie zeggen, we willen het rubriekje niet. Dat is niet eens zo'n grapje. Dat heeft heel veel donateurs doen besluiten om ermee op te houden. En nou is die arme jongen dus vrijgesproken. Dus kom weer terug. Ja, dan hoeven wij dit soort rubriekjes niet te doen. Nee. Roddelpraat bij Batman met de Org. Maar nu eerst, Moppie van de Week. Yes! En dan zijn we dan weer bij ons favoriete rubriekje, of niet Jan? Wat een rubriek. Zeker. Het Moppie van de Week met deze week een heel mooi Frans Madame Croquette. Lucette. Oh. Ja, er was wat discussie vooraf over jouw naam. Hè? Ja. Het is Madame Lucette. En dat betekent... De mevrouw van het licht. Nou, dus je hebt twee enorme koplampen meegenomen. Ik ga heel lief zijn voor jullie. Ja, nou, dan zou je eigenlijk onder de tafel en ze zijn, moeten zitten. En ze zijn helemaal echt, hè? Echt? Je mag wel voelen. Oh, leuk. Ja, kijk. Zit hier echt... Ja, hallo, dus wat zit hier in? Nee, dat is een klein beetje vullen. Een klein beetje vullen. Ik lijkt me of je bomberhelm eronder hebt zitten. Wil je ook voelen? Absoluut niet. Oh. Wat ik met hem ga doen, deze uitzending, ga hem iets vrijer maken. Want je bent toch ook vrij? Ja, maar luister. Ja, ben je toch begrepen? Ja, vrij gespannen. Jij bent 51. Ja. En ik vind vrouwen van 51... is voor mij niet meer rijp. Nee? Nee, maar voor niet heel veel rijp? Anderen... Nee, nee ik niet meer Rijn. Oh, Rijn. Nee, hij vindt het smerig gewoon. Ja. Niet meer rijp? Nou. Nee. Ja, ik val echt op jonge mannen. Hè? Ja, nee, meid, je hebt gewoon maar gelijk. Ik heb heel veel buurjongens gelukkig, hoor. Dus ik heb Dennis... Hartstikke leuk. De ik vraag heb, is... Ik heb Dennis niet nodig. Kijk, dit maar ik vind hem wel aardig. Hartstikke leuk. Ik heb heel veel buurjongens. Op TikTok maak ik daar ook filmpjes over. Heb je mijn TikTok gezien? Jazeker. En wat vond je ervan? Nou, heel leuk. Dus als je meer van mij wil weten, dan kijk je even bij Moppie van de Week. .nl. En onthoud gewoon Madame Lucette. Ja, stel, jij hebt het iedere keer over hele jonge jongens en zo. Jongere jongens, buurjongens, bij jou in de Schilderswijk. Ja. Nee, niet in de Schilderswijk. Oh, jij zei kom uit Den Haag. Ja, maar Den Haag is... De Schilderswijk is een gedeelte in Den Haag. Je hebt geen buurjongens uit de Schilderswijk? Jawel, ik ben wel eens op de Hoefkade geweest. Wow. En toen had ik meerdere buurjongens. Precies. En toen werd er net geschoten. En toen zei ik tegen die jongens... Als we nu goed ons best doen, dan houden ze wel op met schieten. Ah. Weet je wat er gebeurde? Nou? Er werd niet meer geschoten. Och. Buiten dan, hè? Dus een soort van multicultureel gebeuren ook met jou. Ja, tuurlijk. Prachtig. Ik zit niet in afkomsten. Nee. Wij, zo is het, maar wel meer in klaarkomsten waarschijnlijk. Ja, wie niet? Maar goed, dat zijn allemaal jongere jongens. Maar stel nou, ik kijk ook iets oudere heren. Mm-hmm. Daar heb je geen interesse bij, of wel? Nee, niet fysiek. Maar die mogen wel naar jou niet, kijken. Ze mogen wel naar mij kijken, natuurlijk. Iedereen mag naar elkaar kijken. Want ik ben ook tegen de vertrutting Lang Leven de Vrijheid. Zeker. Daarom heb ik ook gewoon décolleté. Ja. Ik vind dat gewoon heel normaal. Ja. Ik kom uit 1971. Ja, het lijkt wel of de mensen steeds vertrutter worden. 1971? Ja. Nou, dan zie je er nog goed uit. Oh, dankjewel. En tante Jeanette. En ik ben helemaal puur natuur. Echt? Zit geen stikkie in? Nee, geen botox, geen fillers. Nou, alleen dan die vulling uit Athene. Ja, maar daar kan jij niks aan doen. Dat hebben die Grieken gedaan. Ik moet een vraag stellen voor mijn advocaatje die daarachter zit. Ja. Mag hij ook een keer acteren als buurjongetje? Ik weet niet. Zou hij dat willen? Ja. Ik denk het wel, hè? Ja. Ik maak ook uitzonderingen. Oh. Kijk, want Johan heeft wel iets verdiend. Hij heeft veel goeds gedaan. Ik vind dus heel gezellig met je. Ja, hij verdient al wat. Ja, en hij is ook ondeugend. Kijk, zie je hem lachen. Ja. Tot strakjes dan, hè? Hij heeft een heerlijk echt zo. Ik heb het idee dat ik in een patatkraam werk zo. Kijk, met zo'n loketje. En de grote grap is dat je straks op een patatje mayo lijkt. We zitten hier niet voor niks met 6 man, tante Kroket. Allemaal frikandellen. Ja, zeker weten. Hartstikke leuk. Je moet inhoudelijk nog wat vragen. Heb je ook nog een voorstel?
Hij heeft geen voorstel. Ja, sinds kort heeft Moppie van de Week ook een regisseur meegestuurd. Ja, dat heeft niet te maken met vorige week, moet ik eerlijk zeggen. Nee. Wij moeten ook inhoudelijke vragen stellen. Ja, inhoudelijke vragen stellen. Misschien, hij heeft niet gezegd wat, maar misschien bedoelt hij... ben jij al grootmoeder? Nee, natuurlijk niet. Ik heb geen kinderen. Oh, nou, oh kijk. Dat is kijk, toch... Was dat wat altijd, u bedoelde? Nee, wacht, ik ga even jullie wat vertellen. Ja. Ik zeg altijd, ik ben een milf. Want dat begrijpen mensen. Ja, ja, ja. Maar ik ben eigenlijk een volwassen vrouw zonder kinderen met heel veel buurjongens. Ja. Snap je? Ja. Tot zover, ja. Madame... Lucette. Tot zover, Madame ja. Lucette. Ik vond het leuk. Ik vond geïnteresseerd het in nog meer van Madame Lucette. Moppie van de week.nl. Want wat ben jij een geweldige vrouw. Nou, wel leuk, hè? Ja, ja, hartstikke leuk. Ja. Dankjewel. Dennis heeft ook ervaring met vrouwen van jouw leeftijd. Dat is zijn moeder. En die is niet lief voor hem geweest. Nee, maar dus, ik ben wel lief voor hem. Ja, we vinden jou een en hele lieve vrouw. Ik ben ook lief voor alle mensen. We hebben dan heel even oor op ons regisseurtje. Want die zit naast Ootje. Wat zegt u? Zegt, ja, applaus! Ja, Johan, dan is het nu tijd voor hetgeen waardoor wij in leven blijven. Het is tijd voor het... reclameblokje. Dankjewel. Of ben jij eerst? Ben nee, ja, nee. Jij neemt, ja. neemt gewoon. Nee, nee, nee. Jij neemt langs ja, het programma over. Hallo, hallo. Hè? Ja, hallo. Zit al in het reclameblok. Oh, ja. In. En wat een uitzending is het, hè? Met Johan. Yes, met Johan. Yes, met Johan. Yes? Ja, precies. Leuk. En waar waren we zonder Johan? Nergens. En door Johan zijn we hier nog steeds. Maar we hebben ook u nodig. Want wilt u Johan nu ook in de extra zien schitteren? Dat kan. Maar wilt u dan even donateur worden op roddelpraat.backme.org? Ja, roddelpraat.backme.org. 5 euro'tjes per maand, zodat we dit programma kunnen maken. En laten we eerlijk zijn, ja, Dennis... dit soort waanzinnige toppers kan inhuren om hem vrij te pleiten... als hij weer vals wordt beschuldigd door een of andere sletterbak uit Servië... wat overigens een heel prachtig en mooi land is. 5 eurotjes per maand, dan kunnen wij dit maken. Doen we nou iets terug? Nou, we geven een kleine geste. Namelijk hetgeen wat we overhouden van deze show... wat we eigenlijk niet kunnen uitzenden... want het gaat YouTube ons nog meer naar beneden draaien. Of we kunnen het niet uitzenden omdat er afspraken zijn overgemaakt... met Johan, die hem misschien privé of zakelijk raken. Johan? Johan. Word jij ook Johan genoemd? Geen idee, is dit? Ja, in ieder geval, er zijn wat afspraakjes gemaakt met Johan. Wat wel niet... Johan! Maar die schenden we allemaal in de extra. Dus ja, we precies. zien we heel graag daar. Ja, en, op donderdag om 6 uur, hoepelepoepse topstoep in je doosje. Ja, en dan gaan we naar Jan en Dennis zonne-energie.nl. Oh, prachtige energie van ons. Ja, wij verkopen daar de allermooiste en de allerbeste zonnepanelen. En ook airco's. En dan kan je wel zeggen, ja hallo, de zon schijnt niet. Maar die zonnepanelen, die leveren nog steeds heel veel gratis energie. En dan zeg je, een Ergo Jan, maar het is buiten helemaal niet meer zo actief als heet. Dan kreeg ik, ja dat klopt, maar ze warmen ook. Dus ze koelen in de zomer en ze warmen in de winter. Potverdomme wat lekker, dat lijkt wel een deken van prachtig wol van ganse kontjes. Het afbouwcollectief.com. En die hebben weer acties voor in de maand november. November, het is en dat is november. Het. Dat is het alweer. Ja, ja, het plaatsen van een nieuwe badkamer vanaf €5.000. Stukken van wanden voor €14.50 in plaats van €19.50. Nou, dat scheelt de slok op een borreltje. Een aanbouw van €1.500. Nee, €11.50 naar €9.50. Heb je een leesbril nodig? Ja, ja, €1.150 naar €950. Per M3. Ja, dat is een kubieke meter. Laat ik spuiten van 12 naar 8. Een vierkante meter. Ja, vierkante meter. Johan, en allemaal bij wat? Bij het afbouwcollectief.com. Johan, het is al... Kom ik nog op terug. En dan gaan we naar het warmtepompencollectief. Jazeker. .nl. Winterklaar, nieuwe cv-ketel met 15 jaar garantie en inclusief montage. Al vanaf €2.350. Ja, ja. Hybride warmtepompen uit voorraad geleverd. Vandaag besteld, week erop gemonteerd. Dat is lekker snel. Montage klaar binnen 1 dag en gemiddeld 75% besparing op je gasrekening. Op je gasrekening. Hybride warmtepompen van Intergas. Nu voor maar €3.750 met laagste prijsgarantie. Vermeld Roddelpraat bij de aanvraag van de offerte. En dan krijg je nog eens 10% extra korting. En er is ook nog eens subsidie op. Subsidie op. Subsidie Vraag op. Je offerte gratis aan op warmtepompencollectief.com.
Subsidiesite.nl. Hoe groot is die subsidie? 2400 euro. Nou, dat vind ik best wel veel. 2400 euro. 2400. En dat allemaal te vinden op warmtepompencollectief.nl. NL. Johan van Gaalsluis. Wat een ontzettende eer dat jij er was. Is er nog iets wat jij aan Nederland wil zeggen nadat zij deze uitzending hebben gezien? Ik vond het hartstikke gezellig om hier te zijn, heren. Ik kies jullie graag de volgende keer in de rechtszaal. Nou ja, wij zien jou liever niet in de rechtszaal. Nee, dat snap ik. Wij zien jou liever in de kroeg. Ja, dat mag ook. Ja. Nou, dan doen we dat. Dan spreken we af dat we binnenkort een feestje gaan vieren met de winstpartij van jullie twee op dat voorhoofd. Kom in de Leeuwarden. Ja. Dat is niet zo ver voor jou. Je moet het dijkje over. Ja, nee, ja, Leeuwarden vind ik wel mooi. Ja, dat gaan we doen. Ja, precies. Doen we. Dan gaan we erop af. Neem je die nieuwe liefde voor jou mee? Ja, ga dan mee. Ah, fantastisch. Misschien meisjes ook wel. Ja, lekker. Leuk. Leuk, kopje thee. Gezellig. Heerlijk. Ja. Dames en heren, jongens en meisjes, hartstikke bedankt. En in de extra nog meer Johan Pieters. Ja, want van Johan Pieters kun je nooit genoeg krijgen. Want het is niet alleen een bijzonder aardige man, maar ook een heel goed juridisch adviseur. Dag. Zwijven. Dag.